Boppe verwachting giet het deze dagen, maar de berging van het Belgische vrachtschip dat 6 kilometer van de kust van Starem leidt. Dat het zo goed gaat, het alles te krijgen maar het mooie waar op deze Simmerse dag. Ja, het schip is bijna 2 weken geleden gezonken bij windkracht 7 tot 8. Totaal ander weer dan nu. Dit is eigenlijk geweldig ideaal weer voor deze berging. Want daardoor is het ook veel sneller gegaan dan we verwacht hadden. Met vaak uit de kraan wordt het schip eerst voorzichtig een lietstikje omheen takelen. Daarna kan het begonnen worden met het leegpompen van de laadronte, die het vol zit met wetter. Het is een klus die net zonder risico's is. Daarom houdt Rijkswaterstaat alles scherp in de gaten. Nou, dat is ook de reden dat Rijkswaterstaat hier aanwezig is met een patrouilleboot. Wij zorgen voor scheepvaartbegeleiding, zoals het heet. Het wrak is ook omgeven door betonning, wat aangeeft dat je er niet vlak langs kan varen. Dus je moet er echt omheen varen. En wij controleren ook of er geen olie vrijkomt tijdens het bergen van dit schip. Maar het bleerte is het les patiënt, maar centimeter voor centimeter wordt de Alsvin-staren onzichtbaar. Wat het later om weer heel leegpompt is, gaat het schip naar Lelystad. Daar weet je wat de ski is en wat er in de toekomst bij het schip barren kan. Het heeft natuurlijk 2 weken bijna helemaal onder water gezeten. Nou, water tast natuurlijk de betimmering in de woning aan. De machine moet er waarschijnlijk uit, de hele motor moet eruit. Dus ja, dat kan wel even duren.